We zitten even rustig te luisteren. Ja, want ik dacht, het Fries Orkest, dat jaren we wel voor de radio, maar ik heb eigenlijk nog nooit werkelijk meemaken. Dus ik dacht, ik wil het beteend wezen. Ik wil net dat iedereen van me zitten gaat. Dus daarom ben ik op een rande zitten komen. Dus je ook in een mooie dag vanmorgen? Ja, en ik wil jullie nog even lekker mee eten. Want we krijgen macaroni. Mijn ijsje toe. Dat is meer vriendin. Nee, ik wil er niet. Het is nou altijd let. Wat vind je ervan, Joet? Geweldig. Dat is, dat leven we nooit weer. Wat niet? Nee, wij hebben gewoon het Achmea-virus. Het Achmea-virus? Ja, iedereen heeft het hier in Achem gekregen. En wat is dat, krek? Nou, iedereen dat mooi en iedereen is blij. Okay. En die vinden het leuk. De tuntjes mooi maken al. En we hebben de tuntjes al mooi maken. Dus, zeer knibbeld zijn we er nog van, maar dat weer kleden komen. Maar dit is mijn buurman, ja, want dat is mijn man. Oké. Dat is een smeerkees. Oké. Vermoord je wat? Ik vermoord je me prima, maar ik wil mijn man haast weer eens hebben. En ik ken hem met vinden. Och. Hij heeft wiet hier. En hij is 75 hier. En nou, er zijn te volle mensen. Want ik heb daar al west. En daar. Ik heb bij de tent gestaan. Ik denk dat shutter me misschien wel, maar ik zou het net weten. Kun je hem net ergens omroepen litten hier? Nou, ach, we wennen iets in oor, dus het is net zo vuur. Oké. Maar ik zeg het net. Maar je redt zoveel beveiliging om. Hè? Dus ik denk dat er wel wat boven water komt. Je moet zich eens vragen. Net echt, maar ik dacht, ik vind het wel leuk om te jaren eventjes weer. Nou kan ik me alleen nog wel redden, maar te jaren is ook wel aardig. Maar ja. Wat verdikken, daar staat er. Tja, die witte, dat is hem. Tja, daar. Maar dat witte jasje? Ja, maar dat witte jasje, dat is hem. Wat verdikken, we zullen er wel komen weg. Ik heb hem gevonden. Lekker schatje. Nou, Joet, een Clintmobiel? Nee, dat is er niet. Oh. Nee. Is die er ook? Nee, die is er niet. En hoe rent het? Ja, super. Perfect. Ja, absoluut. Het is even wennen, want je hebt 2 standen. Een vaste en een losse. En als je kunt skiën, dan is het op de losse stand is het, leuk om te doen. Zo. De blommenzaak. Waarom is die naar de Jeppen dan? Omdat ik direct eerst naar de Jippening wil. Oh ja. Anders dan beleef ik zelf niks. Nee. Dan zit ik de hele dag hier. En waar zie je nou nu op zo'n dag? Nou, niet alles. Ja? Ja. Lekkere actie. Ai, meesken. Heerlijk. Ja. En is Bill Clinton nog wat speciaals? Of? Dat weet ik niet. Misschien is er iets speciaals zeggen. Ja. Maar net dat het voor mij speciaal is dat hij hier komt. Nee. Oké. Nee. Hoi. Ik ga in de familie wel heen. En dan heb ik een plakje op de voorste rij. Dus dat vind ik ook wel heel leuk. Ja. Maar het is voor mij net, het is gewoon het net in het geheel. En dit is mijn verteljas. En als ik deze jas aan heb, dan ken ik daar alle verhaaltjes uit over. Oh, je soms misschien wel even Bill Clinton. Joost, hij shirt. Ja, ik hoopte eigenlijk om met Bill even op een foto te komen. Hè, om hem te laten dat Fries voorlezen heel wichtig is. Wat is van zo'n dag? Wel leuk. Ja? Ja. Want? Waarom? Nou, ik ben alleen meisjes en alleen tenten en ben alleen dingen te doen. Ja. En ben ik nog bijzondere meisjes die Stuart was jij moest? Ja, Bill Clinton. Ja. Heeft u nog speciale plan? Ja, ik heb voetbal Ah. en ik ben kampioen worden. Dus
ook kampioen worden, waarin? Van voetbal. En van de F'kes. Oké. En dus ze staan nu Foppe de Haan? Ja, Ja. Hoe is dat? wel leuk. Ja. Achlemers. Hallo. Ja. Ja, hoi. Ja, hoi. Maar die hebben hier nou om een koffie. Ja, wij hadden hier om een koffie. We hebben dus nog net hond. Nee. Dus dan gaan we nou even hier om een bakje. Ja. En dan gaan we daar naartoe. Ja. Naar de opening, ja. Maar is dit uitgemaakt om tussen keer koffie te zetten? Ja, wel een beetje, ja. Maar ja, we dachten van hier is het gratis. Dus hup, hier een bakje. Ja. Lekker Fries tamke erbij, heerlijk. Hoppakee. Ja, hoppakee. Wat vind je van zijn dag? Ja, Hartstikke leuk. Geweldig, ja. heel bijzonder. Het is heel bijzonder ook. Ja. Alsjeblieft, hè. Maar ik denk, even nog... Hey, wat wist je van? Leuk. Ja? Ja. Je komt het Jot om zeker? Ja. Ja, nou ja, Maar daar nog even voetballen. Ja. Leuk. Ja, hè? Ja. Oké, keeper. Ja, go. Hup.